beste lui, zit je wel allemaal door? We gaan weer beginnen met ons boetegewone boete- en binnenzitting van L11, de vastelavondsvereniging waarvan ik de vorst-president ben. Oh, ik heb er toch veel meer, maar die heb ik even uitgeleend aan Willem-Alexander. Die spaart die ook, hè? Oh, ik ken hem goed. Ik heb al dikker in de pils met hem gedronken. Zeg maar, nu we er toch over hebben, laat eens maar eens aan de gang gaan. Hup, scheng on the gang. Ze bieren rollen, de hielen met de man. Alles wat niet goed is, de deun is niet gedaan. De dokter zegt rustig aan, die heeft genomen. En nu zit er door met Simia. En zie de hernia, die is links in leven. Hij klopt nog naar de man, kom echt weg al een goede idee, is nog niet gedaan. De rugte wil niet meer, de knieën zien nog afgepot, we geven het een keer. Alles wat niet goed is, de deun is niet gedaan. De dokter zegt rustig aan maar aan, die heeft genomen. En nu zit er door met Simia. En zie de hernia, die is links in leven. Maar ook nog naar de man, kom met me gaan de kroegen, het is nog niet gedaan. En nu er door met Simia. En zie de hernia, die is links in leven. En lacht u naar de man, het leven is een feest en nog lang niet gedaan. Dan zijn we erbij. Dat is prima. Ja, en leef zo vroeg mogelijk. Just wie de huwelijken. Zo jong mogelijk trouwen. En dan wachten op de richtige. Hè? Dat zijn huwelijken. Hummer problemen. Met 2 man problemen oplossen die ze alleen nooit gehad zouden hebben. Luistert maar. Hé, maar in het begin dat wij getrouwd waren, we houden het niet breed. We waren 6 jaar getrouwd. 6 jaar getrouwd gingen we pas voor de eerste keer op huwelijksreis. Een heel weekend naar de zee. Van 's maandags tot 's vrijdags. Hey, en de vrouw had zichzelf een badpak gebreid. Ja, een tweedelig monokini badpak. Hey, gebreid in kruisjes steken. Hey, dat zat als gegoten, hè. Via dat ze het water in ging. Ja, tot toen ze terugkwam zaten die kruisjes er niet meer dat ze meesten zitten hier. Nee, hey, lui, en het was zo fijn weer, hè. Was ik toch zeker niet mijn zwembroek vergeten? Jongen, zei de vrouw, is niet erg. Ik zal wel zorgen dat ze tegen een zwembroek kreeg. Enfin, de vrouw 2 zeverlepjes van die slabbertjes gepakt. Die van onderaan genaaid. Ik dat aangedaan. Bezien met die touwtjes vastgebonden. Hij en ik hier dat staan paraderen. Ja, ik was juist een chickendeler, hè. Ja, en iedereen bekijkt me. Ja, want op mijn zwembroek stond aan de voorkant op mama's lieveling. En aan de achterkant stond erop, eet smakelijk. Oh, lui, en s'avonds op dat appartement, hè. Kijk, de beste op huwelijksreis, hè. Waren wij zo bezig met horizontale vreugde, huwelijksplichtplegingen te doen. Kijk, en Kim toch op een zeker moment de kleine niet de sloopkamer op. Kijk, best je bezig, kon direct een handrem nog niet optrekken, zal ik zeggen.
De kleine ziet is superig. Hij zegt bij papa en mama, wat zijt jij aan het doen? Kijk, en om dat op een pedagogische, verstaanbare manier dat uit te leggen. Ik zeg, papa en mama spelen autootje en garage. Ik zeg, papa rijdt bij mama de auto in de garage. De kleine lid achter dat beduur. Die bekijkt dat. Die zegt, papa, geef gas. Achterste wielen moeten ook in de garage. Ja, als leefde in het spel is, hè. Hier bij ons bij 11 mogen we nog niet meer vrieën. Nee, maar ja, daar hebben we ook geen tijd voor, zo druk hebben we het. Ik zeg nog tegen een collega, Anne, hoogzijdig als ik zin heb ik geen tijd. En als ik tijd heb ik geen zin. En heb ik zin en tijd, dan heb ik geen vrouw. Zo druk hebben we het. Nee, hier bij L11 mogen we alleen nog maar erover kallen. Want ik zeg nog tegen een collega, kalst toe wel eens met een vrouw onder het vrieën. En hij zit er alleen als ze me belt. Zo druk hebben we het hier. Nog drukker als op een autoweg. Daar stuit ze in de file. Hey Camille, ik sta weer in de file. Hey Camille, ik sta weer in de file. Hey Camille, ik sta weer in de file. Ik sta niet meer misschien dat hij wel een file zit. Ik sta niet meer misschien dat hij wel een file zit. De wagen, ja. Het kanselansje op de rem. Ja. Overvaren vuursknap. Ja. Ik viel door. Ja. En op de vadermuur van de mogelijk hier niet voor. En zo die kinder dat je terug zelf. Regen bloot, dat ik Camille bouw. Hey Camille, ik sta weer in de file. Hey Camille, ik sta weer in de file. Hey Camille, ik sta weer in de file. Ik sta niet meer misschien dat hij wel een file steekt. Ik sta niet meer misschien dat hij wel een file steekt. Het Limburgsland dat viel mee. Ja. Geen Hollander op ons A2. Ja. Zo geht het al mijn ganse leven. Ja. Ik ben gek in de file van het punt van Kleven. Het weer is rood, dat plotseling op de rem. Maar ik weet dat niet zo hard als ik ga. Hey Camille, ik sta weer in de file. Hey Camille, ik sta weer in de file. Hey Camille, ik sta weer in de file. Ik sta niet meer misschien dat hij wel een file steekt. Ik sta niet meer misschien dat hij wel een file steekt. Hij is er nog! Hij met Camille nog in de file. Ja. Ik zeg zij is een boerkiel. Ja. Het is niet normaal, wat is het eigenlijk? Ja. Van dat Hagen Polonaise, bis het man met Valkenberg en huur. Ik dacht, er werd een file steekt. Ik ben beste van het file. Camille Orlix, naar de Guren! Hey, met Camille. Allemaal op de knieën! Ik sta Zitten! in de file. Zitten! Met Camille. Ik sta weer Allemaal in de zitten! file. Hij heet Camille. Ik sta weer in de file. Het zou ik maar bezien. Nog goed vandaan! Allemaal! Hey, Camille, ik sta weer in de file. En een feestje, Camille, ik sta weer in de file. Hey, Camille, ik sta weer in de file. Ik sta niet meer bezien dat er weer een file zit. Ik sta niet meer bezien dat er weer een file zit. Hey, Camille, ik sta weer in de file. Hey, Camille, ik sta weer in de file. Hey, Camille, ik sta weer in de file. Ik sta niet meer bezien dat er weer een file zit. Ik sta niet meer bezien dat er weer een file zit. Camille, Camille, Camille. Camille, met z'n file. File, wat een eerlijn zeg, hè. Ik stond vanmorgen nog in de file van gisteren. Er is nog maar één manier om van die file om de Ongeroe te komen. En dat is met de boot komen. En toen zinnen wij op de terugweg naar huis, hier op Remund, op Aasro. Ja, nee, toen kwamen we hier, die mensen wat hier in de buurt komen, hier in Herten, even de Rijksweg gevaren. En toen kwamen we nog neven zo'n villa met allemaal gekleurde lampjes. Rode, groene, paarse.
zeg tegen Harry, ik zeg, oh. Ik zeg, hier woont volgens mij de kerstman. Ik zeg, ik moet me sterk vergeten. Ik zeg, dat me gewoon wel verrassen. Ik ga door de voordeur en die doet ik door de schoorsteen afzakken. En ik kom door binnen zeggen. Ik kreeg het Spaans benauwd. De staf die trilde me geen enkel. Die had je door pekjes of een zongenpekjes hadden. Want ik dacht bij mijn eigen strooi eens wat lekkers in een of andere hoek. Overal lag al je. Want die greep nog makkerstak duweltje raas. En met kwam Harry door de schoorsteen af. Ik tegen Harry, ik zeg, oh, kom maar eens kijken. En Harry deed kijken, Sinterklaas zit er eindelijk zit er het heerlijk avondje is gekomen. Het heerlijk avondje is gekomen. Als de lampjes maar branden, wie sterren wie volle maan. Als ik dat zie, dan werd ik zo week wie wiks. Ik heb me nog nooit een doos wiks over te kopen. En als ik dat gevoerd heb, als ik dat allemaal zie, dan zing ik een lied. Welk? Dit. Dich met zijn treurige ogen, dich als verdriet. Nachtenlang blickst dich te wachten, deine schliefst niet. Sleet zich neder in de kamer met al die pijn. Open de deur van zijn hart, want dat is zo fijn. En dan zingen we naar de boven, dan komt de lenteshoop. Die sterren met onder mond. Gast alweer, maakt de nacht toch zo fijn. Dan komt de lenteshoop. Wie sterren met onder mond. Zing dan dit lied, dan lustig en verdriet. Die met 10.000 dromen over l'amour. Als die bij dich weer in ons vindt, mijn lief dat voelt. Je werd de kind alweer lachen en nog eens beweegt. En als die lacht, ja dan lach je weer toch dan de weg. En wat zingen we dan? Dan komt de lenteshoop. Die sterren met onder mond. Gans alweer, maakt de nacht toch zo ver. Dan komt de lenteshoop. Wie sterren met onder mond. Zing dan dit lied, dan lustig en verdriet. Zing dan dit lied, dan lustig en verdriet. Dank u wel. Ja, beste lui, het is weer zoiets. De pauze staat voor de deur. En onder de pauze zullen de dames van L11 u de luidjes verkopen voor de grote lotterie. En als je niks wint, heb je nog altijd kans op 6 gooien in de lotto. Tot de volgende keer, als God blijft. Ze gooien in de lotto en een beetje zo wie doe. Dat puntje krijgt al jaren. Lekker leven waar mijn motto doe en ik doe. Geen minuut van de dag ging ons verloren. Zwiede wens bij de dan wie nummer. En ik zou er een dag een schop van nummer. Ja dat deed hier al een eind. Als ik dik en deze schooien heim. Als ich uns nicht schlafen kann,
Om 5 uur 's nachts nog wakker ben, dan komt dat meestal dicht. Dan zin ik ons en dat is schon, samen door het leven gaan, doe samen met mij. Dan vraagt ze licht van rechts naar links, in de hoop dat du dat ook het vindt je nest. En even zo koers gaan, zin ik die lottobeltjes vallen, wie ik ze op het formulier heb staan. Ze gooien in de lotto en een meisje zo wie doe, dat wens ik mij al jaren. Lekker leven waar mijn motto doe en ik en doe, 1 minuut van de dag ging ons verloren. Zo wie de wens bij dan mijn hummer, en ik zal er iedere dag een schop van de me. Ja dat deed ik alle nij, als ik dik en deze schooierij. Misschien 20 keer per dag is het veel dat ik zo bij mij draag, dat cupje van dich. Ik kreeg die knijpend mijn kop, wat ik al doen, ja nummer op, zijn nummer die gezicht. En direct en al wat ik ook wil, zin ik alles als die lotto wel, en het zijn de nummertjes van mij. Zal het dan echt nog